my Jesus is alive, alive forevermore. Alive, alive, alive forevermore. My Jesus is alive. Sing hallelujah, sing hallelujah. My Jesus is alive forevermore. Sing hallelujah, sing hallelujah. My Jesus is alive. Hello everybody, happy Easter. Do you know what Easter is all about? It actually has nothing to do with bunnies or even chocolate. I know. But it has everything to do with Jesus and how he died for us on the cross. That's what we remembered a couple days ago. And now we're going to talk about how he rose from the grave. Because he rose, we can rise. So I want to show you something using a piece of bread, marshmallow, and some cinnamon sugar, and what happens when you bake this. So this piece of bread is going to represent for us the tomb that Jesus was in. So when he died, and then they took him off the cross and they put him in a tomb. So if we look at the marshmallow, you see it's all white and clean, no dark spots, no sin, right? That's how Jesus was. That's why he could die for us. So we take the marshmallow, and in the Bible it tells us that when Jesus died and he gave his life for us, it was a sweet smelling sacrifice to God. So we are going to put some cinnamon sugar on our marshmallow. It'll be the sweet smelling savor. And then we put it in here and we roll it all up. So I've already done one, and you can see that there's no way that marshmallow's coming out by itself, right? It's in there, it's stuck. And that's how Jesus was in the tomb. He couldn't get out by himself, right? That's what everyone thought. They even had guards standing by the tomb to make sure that no one would steal his body, because they said that he was going to rise in 3 days, and he did. So once these are out of the oven, I'm going to show you what happens to that empty tomb. And they're out of the oven. See? No marshmallow. But the cinnamon sugar is still here, and that will remind us how that Jesus is not on the earth now, but if we have asked him to save us, he is in our hearts and he'll never leave us. Bye! Hij leeft, hij leeft, hij leeft, hij leeft, mijn Jezus, hij leeft, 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 mijn Jezus, hij leeft. Zingt halleluja, zingt halleluja, mijn Jezus, hij leeft, hij leeft, zingt halleluja, zingt halleluja, mijn Jezus, hij leeft. Gunda, weet je wat vandaag is? Dat is Oostern. Weet je dat Oostern heeft niks te doen met hozen en niet met chocolate? Dat is alle van Jezus. En wou hij dat voor ons sterven en opstaan al waren. Zie, nou paar dagen terug dat we aan denken, dat Jezus dat op een kruis sterven voor ons sind. En nu wil we denken dat hij heeft opgestaan voor ons. En ik wil die wat wijzen met een brood, een papkoek en wat suiker met kornel. De brood dat we ons wijzen, waar Jezus deed in een graf nemen. Die weer 3 deel en 3 nacht. En kost het tijd, dit is een papkoek en dat is ganz wit. Ganz wit, dat geen zin krijgt Jezus weer. En de suiker met kornel, dat we ons wijzen, waar dat we zo een zijde geracht te God, als Jezus tijd voor ons sterven. Hij geeft zijn ganze leven voor ons. En
wanneer dein Jezus van de chrit zo vreemd, dan dein in een graf nan. Kniebet als dit. Dat is een papkirkje nan. En die kost niet zijn. Dat is ganz gewoon. Krijg zo wie Jezus, want hij weer in een graf. Die kost hem niet zijn. En die hadden mal man wat deiden daar bijstoen. Om zijn dat China wordt hem stelen. Because hij had gezegd, hij wordt opstaan in 3 dagen. En die geloven dat niet, so dan wil die los alle mensen wijzen dat hij wordt niet, maar hij died. Nu wil ik deze baken en overdan wil ik die wijzen, krijg is de papkjuk wordt voet zijn, krijg zo als Jezus van de graf voet. En hij leeft voor ons voor eeuwigheid. En nu zijn ze voor dich. Kan zijn, de papkjuk is ganz weich. Krijg is Jezus weer ganz weich van de graf. En kan ook zijn, dat zakken met de kanaal, dat is dan dat kan ons helpen denken, als wanneer Jezus aan hart gaan, dan wordt hij ons niemals verlaten. Bye! Happy Resurrection Sunday!